Op 27 en 28 juni is het in de oude stad van Alkmaar weer Kaaskoppenstad. Kaaskoppenstad is met zo'n 25.000 bezoekers uitgegroeid tot het grootste evenement van Alkmaar en brengt de glorieuze periode uit de Alkmaarse geschiedenis tot leven. Het evenement speelt na Alkmaars ontzet in 1573, als de stad in de strijd tegen het Spaanse leger even het baken van hoop is voor een hele natie. Ik trek mijn wandelschoen, zing op gedek en blij. Ik weet niet waar ik heen zal gaan, de wereld is van mij. Een folderie, een foldera, een folderie, een foldera, een foldera, de wereld is van mij. Door dankbaar gebruik te maken van het rijke historische decor van gevels, bruggen en grachten wordt een deel van de stad teruggebracht naar de middeleeuwen. Je waant je in de 16e eeuw met stadspoorten, zo'n 700 middeleeuwse bewoners, winkeliers en middeleeuwse tradities. Op zaterdag, meteen na de opening, was het meteen al behoorlijk druk met lange rijen voor de 2 ingangen.